worden. De zaak Irma Laplace. Is ons land rijp voor een debat over de repressie? Over wat er zich vlak na de Tweede Wereldoorlog heeft afgespeeld? De zaak Laplace kan hierin misschien een belangrijke rol spelen, want minister van Justitie Wathelet denkt eraan dit dossier opnieuw te openen. Het zou de eerste keer zijn dat zoiets gebeurt. Irma Laplace werd in 1945 geëxecuteerd vanwege verraad. Ze zou de Duitsers informatie gegeven hebben die geleid heeft tot de dood van 7 weerstanders. Was ze schuldig of niet? Vorige week dook een nieuwe getuige op die beweerde van niet. En nu begint ook een weerstander van toen, die Laplace arresteerde, te twijfelen. Stefan Six zocht een aantal betrokkenen op en gebruikt fragmenten van een toneelstuk dat gebaseerd is op de dagboeken van Laplace. 30 mei 1945. Irma Zwertvager Laplace staat voor het vuurpeloton op de binnenplaats van de Brugse gevangenis. Ze is schuldig bevonden aan verklikking, waardoor 7 verzetstrijders om het leven kwamen. De executie is het einde van een lange lijdensweg. Irma Laplace heeft alles in haar dagboek opgetekend. Ik heb geschreven zonder haat. Alleen wat ik geleden en meegemaakt heb. Het verhaal van Irma Laplace begint 1 dag voor de bevrijding van Oost-Duinkerke. Het verzet neemt 23 Duitse soldaten en enkele vermeende collaborateurs gevangen. Wanneer de gevangenisstoet voor het hoeventje van de Laplace strekt, pakken de weerstanders ook Frit Laplace, de zoon van Irma, op. Hij wordt van collaboratie verdacht. Alle gevangenen worden in de dorpsschool opgesloten. Ook hier voor de gebeurse deuren kwam, sprong die in butten met nog een ander in, met de revolver op mijn borst. En mocht ik niet meer naar binnen komen, mijn moeder en moed mijn vechten kon brengen naar me door, voor zijn deur. Dan kan ik meegenomen wist van een andere weerstander naar het dorp. Irma Laplace vreest nu dat haar man Henri als Duitsgezinde hetzelfde te wachten staat. Met haar dochter Angèle gaat ze op zoek naar hem in de duinen. Aan de wachtpost van de Duitse kustbatterij ontmoeten ze soldaat Jozef Beyer. En ene keer kwam Jozef Beyer vanuit de duinen, van ergens zat hij in de wachtpost, het was boven zeker. En zei, ik heb toch gezegd dat je moet binnenblijven, dat hij daags voor die zit, want de Canadezen zijn al redelijk dichtbij, me kunnen ze zien. Het zou bevrijding zijn vandaag. Je zou beter binnenblijven, want er kan geschoten worden. Zeg moeder, we kunnen niet binnenblijven, want ze hebben Fred meegedaan. Ik wil vader verwittigen dat hij beter niet naar huis komt. Doe het daarop, want er kan geschoten worden. En dan zijn we weggegaan. Irma Laplace trekt met haar dochter verder en vindt haar man Henri in het huis van zijn ouders. En terwijl we daar zaten te spreken, werden we scheten. Zijn moeder, Jozef Beyer heeft gezegd dat de Canadezen dicht te worden. Dat gaat de Canadezen zijn die er al zijn. Het gaat bevrijding zijn. Hè. Maar het vuurgevecht in het dorp heeft niets met de bevrijding te maken. Een zwaar bewapende eenheid van de Duitse kustbatterij voert een aanval op de dorpsschool uit, waar de gevangen Duitse soldaten en Fred Laplace door het verzet vastgehouden worden. 7 weerstanders komen daarbij om. De daaropvolgende nacht bevrijden de Canadese troepen Oost-Duinkerke. De verzetslieden die het gevecht bij de school ontvluchten, zijn ervan overtuigd dat ze verklikt werden en gaan meteen op zoek naar de schuldigen. 3 weken later valt de verdenking op Irma Laplace, die de Duitse wacht in de duinen zou gesmeekt hebben om haar zoon Frit uit de school te bevrijden. Ze wordt dus in ons bureau geroepen, alleen niet met haar dochter. En dat wordt ondervraagd door Van der Beke, dat is een lid van het geheim leger van Kokzijde. En na Van der Beke bekent ze, na ongeveer 20 minuten, ongeveer iets ordinaars, de juiste termen ken ik niet. Ik heb wel de Duitsers verwittigd. De verzetslieden Roger de Cat en André Cunay halen Irma en haar dochter Angèle na hun bekentenis met de wagen op. De straatrepressie is intussen in alle hevigheid opgeleid. We hebben meegevoerd de naar Oost-Duinkerke. Maar voordat we aan het dorp waren, moesten we uit de auto stappen. En van hier uit de voeten. En ze van op voorhand het volk verwittigd dat de verklikkers bekend hadden. En het volk stond te wachten. Met steen, van alles. En slaan, stokken. Ze hebben een slaan geweest. Nat gehouden geweest, of geranseld geweest van familieleden van die terechtgestelden daar. En ze zijn mishandeld geweest aan alle kanten. In die 2-3 dagen dat ze in Tenzen nog was opgesloten, zijn er bewakers die zich natuurlijk een paar stommiteiten hebben gehad. We gaan dat niet vertellen, want het is niet erg mooi. Om te beginnen, ik zal één ding zeggen,
die bewakers hebben toegelaten dat enkele van de familieleden van de sneuvelen in het lokaal binnenkwam. En die hebben met een paar, één of twee emmers water op Irma en haar dochter geworpen. Irma Laplace weigert echter een verband te leggen tussen het gesprek met de Duitse wacht in de duinen en de aanval op de dorpsschool. Professor Karel van Isakker zocht tevergeefs naar een mogelijke bekentenis van dit oorzakelijk verband. Als je spreekt van bekentenis, dan gaat het hierover. Heeft zij toegegeven dat er een oorzakelijk verband is tussen haar ontmoeting met een Duitse soldaat en de executie van 7 verzetslieden? Daar is het antwoord klaar en duidelijk. Dat heeft ze nooit toegegeven en kon ze ook niet toegeven, want ze kende het oorzakelijk verband niet. In afwachting van het proces wordt Irma Laplace eerst in Veurne, daarna in de Brugse gevangenis, het Pandrijtje, opgesloten. De 20e december krijg ik een dagvaarding om Sanderendaags, de 21e december, voor de krijgsraad te verschijnen. Het document vermeldt: kwaadwillige verklikking, de dood tot gevolg hebbende van 7 onschuldige personen. Toch vertrek ik met een zeker vertrouwen naar de rechtszaal. In de dagen na de bevrijding oefent het gewapend verzet de feitelijke macht uit. Dat leidt tot straatterreur en een heksenjacht op collaborateurs. In dat klimaat wordt ook Irma Laplace vervolgd en voor de krijgsraad gebracht. In de rechtszalen gingen veel van die verzetsmensen die processen opvolgen. Er werd in bepaalde kranten, bijvoorbeeld de toonaangevende Rode Vaan, die door sommige kranten nogal gevolgd werd, werd er bloed geëist. Men eiste doodstraf en er waren in alle rechtszalen mensen van het verzet die de doodstraf eisten. Zodanig zelf, men ging ook advocaten die pleiten voor de zwarten afdreigen. De repressie eiste duizenden slachtoffers in heel het land. Van serene processen is geen sprake. In Antwerpen geeft de krijgsauditeur onomwonden toe aan de roep om bloed, herinnert advocaat Herman Wagemans zich. Tot verbazing van iedereen heeft hij dan als besluit gezegd tot de krijgsraad: vergeet niet, heren, u zit hier om te voldoen aan hetgeen men daarbuiten vraagt. Vergelding. Op het proces van Irma Laplace in Brugge hoort krijgsauditeur Vossen eerst het verzet. De meest bezwaarde getuige is verzetsleider Coenij. Het duidelijkste element op het proces zelf in Brugge, de krijgsraad dus, is de verklaring van de verzetsleider van Oost-Duinkerke. Die zegt: ik heb van de bevelhebber van de batterij zelf vernomen dat een vrouw en haar dochter die aangifte, namelijk de aanhouding van Duitse soldaten door verzetslieden, zijn komen doen. Naderhand, dat is nu voldoende bekend. Toen het tegenonderzoek liep, heeft diezelfde leider van het verzet toegegeven dat hij de majoor, de commandant van de batterij, nooit heeft ontmoet. Met andere woorden, dus die verklaring die toen aanvaard is geworden als zijnde waar, was onwaar en kwam neer op mijn eet. En dan daagt een kroongetuige ten ontlaste op. De vrouw werkte in Oost-Duinkerke voor de Abwehrstelle, een Duitse inlichtingendienst. Ze komt de beschuldigingen tegen Irma Laplace weerleggen. Die vrouw kan dat gedaan hebben, want de Duitsers, die hadden geen vrouwen nodig om ingelicht te worden. In Oost-Duinkerke bestond er al van 43 en 44 de Abwehrstelle. Niemand schijnt te weten wat de Abwehrstelle wel was, maar dat waren burgers, Duitsers en alle nationaliteiten. Er waren ook Belgen bij, een Oostendenaar onder andere. Dit is een burger in het dorp. In de oog hielden wat er gebeurde. En die hebben dat gemeld op de Groenendijk bij, want ik heb daarbij gewerkt, majoor von Lebray de Nucourt, dat was de grote baas. Het verzet kent de vrouw en stelt zich zelfs vragen bij haar clandestine activiteiten in Oost-Duinkerke. En wij zouden de weerstand ontmoeten. En ik zeg dat nu, 50 jaar later, het is waar. We hadden moeten controleren wat er gaande was met mevrouw en met haar man. We hadden dat moeten doen. Want die was in Oost-Duinkerke komen wonen binnen de bezetting. Dat waren geen echte Oost-Duinkerkenaars. En toen er sprake was van een geheime zender, zoals de Canadezen, hebben we gezegd dat we moeten proberen te weten wat er op de handen was met. Auditeur Vossen vraagt de kroongetuige en laat haar zelfs uit de rechtszaal zitten. Ik kwam in de proceszaal. Die zaal zat vol. Ik noem het krapulen, want roepen ter dood, ter dood, ter dood op iemand die nog niet eens moet voorkomen, hè.
Het gerecht liet dat dus toe. Zij brulde maar te dood. Hè? Maar ik dacht, ja, ik zal ze even getuigen dat niet kon. Maar Vossen riep mij dus en hij zegt, je mocht gaan, we hebben u niet meer nodig. Hè? En daarop zeg ik, zeg maar, meneer de rechter, maar ik heb nog niet getuigd. Hè? Ja, jij kunt niet getuigen. En dat waren de twee redenen die hij opgegeven. Jij kunt niet getuigen, zegt hij. En hij wees aan de twee gendarmen die mij moesten buiten zetten. Je kunt niet getuigen, dat waren de twee redenen. Ten eerste, je hebt je burgerrechten niet. Je hebt geen bewijs van hoe gedrag en zeden. En ten tweede, u hebt een dubbele nationaliteit. Irma Laplace houdt haar onschuld staande. Maar auditeur Vossen spreekt de doodstraf uit. Mijn moeder had nooit mogen spreken. En de advocaat weer bedreigd. Dat er nooit een eerlijk proces geweest. Hoe gedroeg Irma zich in die gerechtszaal? Dat klein smoeltje, triestig, maar toch nog trots. Niet schrijnend, zich niet bukkend. Zij ook was overtuigd dat dat niet kon, dat zij zo te doen. Zij dacht waarschijnlijk nog niet eens aan de doodstraf. Hoe ik weer in mijn cel geraak, weet ik niet. De hele nacht doe ik geen oog dicht. Ook de daaropvolgende nachten slaap ik zeer onrustig. De doodstraf. Elke voetstap in de gang brengt mij in paniek. Ze zijn daar. Ze komen me halen. Jaren later uit auditeur Vossen zijn vroeging aan Robert Lauwers, met wie hij bevriend raakte. Ja, het kwam voor mij totaal over dat die mens spijt had dat die vrouw doodgeschoten geweest is. Hij insinueerde ook op het volgende, dat ze een betere advocaat had moeten gehad hebben. In die tijd moest men moed hebben om te pleiten, gewoon om te pleiten. Men werd afgedreigd. Het kon je leven kosten. Het krijgshof in Gent bevestigt de doodstraf. De prins-regent wijst het genadeverzoek af. In de Brugse gevangenis het Pantrijtje ziet Angèle Laplace haar moeder voor het laatst. Om, denk ik, langs Ginder Butten gekomen zijn, ergens. Zijn we hier onder de cellen deuren gepasseerd, omdat mijn moeder hoorde schreeuwen. Luid op. En mijn vader riep nog een keer naar haar. En ze stak haar aan door de cellen. Door de tralies naar Butten en... Mijn broer was er aan en mijn vader was er ook aan, maar ik was er niet aan. Het laatste woord tegen ons was, je moet nog de hoop niet opgeven. Er is nog een nieuw genadeverzoek ingediend, maar ik denk dat dat niet waar was. Tot voor enkele jaren waren de kogelgaten van de executies nog in deze muur zichtbaar. De nacht voor haar dood schrijft Irma Laplace haar laatste brieven aan Henri, Angèle en Fred Laplace. Eén ding nog. Maak uw handen niet vuil aan wie mij dit hebben aangedaan. Laat dat maar aan de lieve Heer over. Maar ja, mijn moeder had meer courage. Of ik zave. En ze had er nog gezegd. Je moet nooit die naam eraan voelen. En dat deed hij mee met mijn zoon. Op 30 mei 1945 wordt Irma's werdvager Laplace geëxecuteerd. Jaren later krijgt Karel van Isacker als enige inzage in een vertrouwelijk rapport van de geallieerden over het geval Laplace. De drie Duitsers die achteraf, vele jaren later, tijdens het tegenonderzoek, daarover een verklaring hebben afgelegd, geven alle drie, onafhankelijk van elkaar, juist dezelfde versie. We hebben het nieuws van de aanhouding van Duitse soldaten door verzetslieden in Oost-Duinkerke vernomen van andere vluchtende soldaten die vanuit Frankrijk terechtgekomen zijn op onze batterij. En na 50 jaar twijfelt ook weerstander Roger de Cat aan de schuld van Irma Laplace. Moet men nu beginnen geloven aan de onschuld van Irma Laplace? Tegen de BRT heb ik gezegd dat ik er eerst in de aard van er is maar een kleine kans dat ze niet schuldig is. En nu zeg ik, ik begin te twijfelen. Wegens. En wegens dat verslag van de geallieerde commissie.
Dat is alles. De pieptoon zal de meldingen van onverklaarbare verschijnselen bezighouden. Sommige ufologen beweren zelfs dat de supermachten zich in het geheim ook met de vliegende schotels bezighouden en wie weet al buitenaardse wezens gevangen hebben. Kijk omhoog naar de ufo's. In de nacht van 14 op 15 februari doet zich een merkwaardig verschijnsel voor in het Brabantse Wijchmaal. Enkele mensen zien plots een ongekend toestel in de lucht. Dat was een lichtflikkering. En ik heb dan dus met een verrekijker gekeken. Gewoon een keer uit interesse zo, hè. Het kruis uit, laat ik dat zeggen, lijven zeggen. En dan heb ik drie verschillende kleuren dus geconstateerd. En als je nu gewoon een ster pakt en je kijkt gewoon naar een ster en je ziet dat verschijnsel, dat is totaal iets helemaal anders. Op een bepaald moment had zich dat verplaatst naar een heel andere richting. Dat heeft zo'n half uur geduurd voordat het dus vandaag van bijvoorbeeld kinder tot, laten we zeggen, een heel stuk verder gezeten werd. Een vliegtuig, dat is onmogelijk, want dan zou het normaal moeten geluid worden van een motor of zoiets. En trouwens, een vliegtuig dat zo'n gekke bewegingen met zo'n tamelijke vrij hoge snelheden en vrij scherpe hoeken kan maken, dat heb ik nog nooit niet gezien. Buurtbewoners reageren zeer ongelovig en andere ooggetuigen wensen anoniem te blijven. Je verklaart nu gewoon voor gek, hè? Maar dat moet je zelf weten, hè. Het is geen alleenstaand fenomeen. Enkele jaren geleden was het zuiden van ons land in de ban van een aantal merkwaardige verschijnselen. Duizenden mensen observeerden een ongekend voorwerp in de lucht. De luchtmacht staat voor een raadsel. Geen enkel vliegtuig zou zo'n gedrag kunnen vertonen. Zelfs van een experimenteel type zou onmogelijk zijn omdat de acceleraties volledig buiten het domein van enig vliegtuig liggen of van enig menselijk wezen die acceleraties zou moeten ondergaan. UFO's, ongeïdentificeerde vliegende voorwerpen. In heel de wereld lopen er dagelijks meldingen over binnen. Toch blijven ze een onverklaarbaar verschijnsel. Niemand praat er graag over en officiële organisaties zouden zoveel mogelijk informatie geheim houden. Few pilots report UFO sightings, although they have them frequently, because in our country at least, a commercial pilot reporting a UFO experience or a sighting or photographs from aboard the airliner, if that's the case, or a fighter aircraft, he's persecuted by first the private company, the airline company, for speaking out of turn. And each company has a procedure for reporting internally, and they do not report the information out. Military pilots have the same kind of controls on them. They are not allowed to report what they see outside of their service. And internally in the service, it's handled covertly. So we don't hear as much from pilots who have taken photographs of UFO's as we do from other people. In april 1969 wordt de Finse luchtmacht geconfronteerd met een ongekend verschijnsel. Verschillende piloten zien een hele formatie van vreemde tuigen naderen. Een van hen krijgt het bevel de achtervolging in te zetten. Pallot olivat yleismuodoltaan pyöreitä, ilman mitään tarkkoja äärirajoja väriltään voisi kuvailla vaaleaan kellertäviksi. Mitään normaaleja selitystä kyseiselle ilmiölle on kyllä vaikea kuvitella. Pas in de jaren 70 worden in de Verenigde Staten documenten bekendgemaakt waaruit blijkt dat de grootmachten geloof hechten aan het bestaan van een buitenaardse aanwezigheid. Zo blijkt dat Hitler reeds intensief onderzoek liet doen naar UFO's. It's pretty well acknowledged today that the Third Reich in Germany was involved with the extraterrestrials. My contention is that indeed because of the prosecution of the war, everything associated with aerial phenomena and so forth had to be classified for the sake of the war and the Allied powers, because we didn't want the enemy at that time, being the Third Reich, to know that, of course, we were suspect that they had possible alliance with, say, extraterrestrial intervention. Na de Tweede Wereldoorlog zetten Amerika en de Sovjet-Unie het UFO-onderzoek verder. Alles verloopt in het grootste geheim. Openbaarheid zou de nationale veiligheid in gevaar kunnen brengen. In 1947 zou een UFO neergestort zijn in Roswell in New Mexico. Het Amerikaanse leger sluit onmiddellijk het hele gebied af en orders komen rechtstreeks van president Truman. Alle ooggetuigen krijgen zwijgplicht opgelegd. Een Canadese wetenschapper onderzocht het voorval.
I believe the United States government has the bodies of aliens in its possession, whether it's the Army, the Air Force, the Navy, the National Security Agency, the CIA, I have no idea. But I'm certain that with the crash of a flying saucer in Roswell, New Mexico in 1947, July, that they recovered not only the vehicle, but the bodies as well. There are other stories about other crashes, but that one's been thoroughly investigated. We've talked to more than 100 persons connected with that. Enkele jaren later zou een tweede UFO neergestort zijn, dit keer in White Sands, ook in New Mexico. President Eisenhower eist absolute geheimhouding. I lectured to about 800 people and my subject was government conspiracy and UFOs. I saw top secret documents saying that an unidentified flying object had landed at White Sands, New Mexico. Op 5 mei 1989 onderscheppen Zuid-Afrikaanse gevechtsvliegtuigen een vreemd toestel en dwingen het te landen in Botswana. Aan boord zouden buitenaardse wezens zijn die verbazend goed leken op die van Roswell. The UFO came down and crashed in the Kalahari Desert. And when the authorities retrieved the UFO which was intact, two live alien beings were found inside it. The craft and creatures were eventually transported to Wright-Patterson Air Force Base in America. This information came to us from South African intelligence sources. Het UFO-mysterie wordt angstvallig geheim gehouden. Bij wereldorganisaties zoals de UNO en zelfs op de top Reagan-Gorbachev in 1985 wordt het in het grootste geheim besproken. Ondanks al deze aandacht blijven vele wetenschappers het mogelijke bestaan systematisch ontkennen. A true skeptic would be very useful in the field of UFOs or ufology. Unfortunately, what we're really dealing with in most instances are not skeptics. I'm a skeptic. I check things out. What we're dealing with are debunkers, and they seem to have very little to offer because they're the true believers. They know there's nothing to the subject, so they don't give it any attention. They just make proclamations and charges. So skepticism is fine. Debunking isn't very useful. Alles ontkennen en toeschrijven aan lichtspiegelingen of trucage lijkt onmogelijk. Er blijft heel wat onverklaard. Sommige ufologen gaan nog een stapje verder. Ze trachten te achterhalen waarom buitenaardse wezens onze planeet zouden bezoeken. I think the most important reason for any alien civilization in the neighborhood to be concerned about us is that at the end of World War II it was perfectly obvious that we earthlings would soon be going to the stars. Because of atom bombs, rockets, and powerful radar, our new technology would lead us to the stars within 100 years, which is nothing on a cosmic timescale. So if we make one assumption about aliens, that they're concerned with their own survival and security, we would expect them to want to check out all primitive societies in the local neighborhood. And surely from their viewpoint, we are a primitive society whose major activity is tribal warfare. Toch zijn er mensen die beweren dat ze ooit contact hebben gehad met buitenaardse wezens. Er zijn verhalen van ontvoeringen en seksuele contacten, maar ze lijken eerder thuis te horen in science fiction boekjes. Sommige ufologen zeggen dat ze beschikken over nauwkeurige beschrijvingen van de buitenaardse wezens. They're like people on this planet. There's many kinds out there. Some are 12 foot tall, some are 7 foot tall, some are 3 foot tall. I mean, there's all sizes and forms and shapes. I think the best thing to say that the appearance they give to us is what they think we want to look at. We're really not seeing them in their true form. If they were to take off the funny face or something like that, we might be scared to death of them. So, in my opinion, what they try to do is to present themselves to us in a form that's acceptable and not frightening. It's suspected that they may have as high as 26 secret bases throughout the Southwest United States. That's a bunch. De bezoekers uit de ruimte zouden van diverse planeten uit het heelal en zelfs vanuit andere tijdsdimensies komen. Het lijkt allemaal onwaarschijnlijk. Vele meldingen zijn lari, maar een heel klein deel van de gevallen kan niet met onze huidige technologische kennis worden verklaard. De mysterieuze UFO's al dan niet, maar ik zou er mijn slaap toch niet meteen voor laten.